Nou mensen, hallo allemaal, hoe is ie allemaal goed? Ja, natuurlijk met mij ook. En na een lange tijd hebben wij gewoon geen video gemaakt, dat kan ik wel gewoon begrijpen. Maar we zijn weer terug en deze keer heb ik gekozen om een video te maken terwijl wij in de stad zijn. Het is zo, jullie weten mijn naam, dat is gewoon zo. En vandaag spreek ik wat gewoon in het Nederlands. Zodat ook mijn broer kan het begrijpen en nog andere familieleden. Als je het niet begrijpt, dan ja, jammer. Dan moet je gewoon even naar de school gaan en wat Nederlands leren. En ja, dan kan je me gewoon beter begrijpen. Nou, het is zo. Wij zijn in de stad van Rotterdam nu. Even rondlopen. Even proberen te shoppen. Samen met een vriend van me. En ja, als je kunt zien zo. Als ik eventjes de omkeer, dan kun je gewoon zo achter mij zien. Een hoop mensen lopen. En ook een vriend van me. Kijk, die stammeling die gaat lopen daar. Ja, dat klopt. Wij zijn gewoon aan het lopen en het staat hier. Inderdaad. Het valt me op dat nu dat het zomer is, komen veel mensen buiten. En ja, die komen kleren kopen, die komen even wat lekker shoppen, even wat lekker chillen in de zon. Dat begrijp ik best wel allemaal. Maar het ding is, als je buiten bent, je weet dat je buiten bent toch? Waarom doe je zo? Met zo bedoel ik, je gedraagt je als je het voor het eerste keer in het buiten zit. En dat je het voor het eerste keer iets doet dat niemand weet wat je doet. Je begrijpt wat ik bedoel? Want ik begrijp zelf niet wat ik wil uitleggen. Maar ik wil het toch uitleggen. Je snapt wat ik bedoel? Oké. Maar het is zo. Ik heb iemand ontmoet zo net. Ik heb gevraagd voor informatie. 1 momentje, alsjeblieft. Yes? I call police. Oh, you call police? No problem. An ambulance. You is crazy, I is crazy, we together is crazy. Oké. Zoals ik was aan het zeggen. Ik moet eventjes mijn zonnebril aanzetten omdat we gaan in de zon. En je weet wel, de zon kiemt, hè? Het is niet iets van onbereid zijn, het is gewoon dat de zon kiemt. Ja, wat was ik aan het uitleggen? Nu weet ik niet eens meer. Maar goed, ik wil een groetjes dan doen, want ik weet niet meer wat ik wil uitleggen. Groetjes van iedereen, groetjes van de mensen die mij na een lange tijd zitten verwachten met de nieuwe video's. Hou vol, die komen er allemaal aan. De video komen binnen enkele dagen of uurtjes, die komen video's aan. En het zal allemaal grapjes zijn, allemaal leukjes zijn. En ja, voor de rest wens ik jullie een verdere, betere dag verder. Of een prettige dag verder, zo kunnen we dat noemen. En ja, eventjes rondkijken. Ja, als je ziet, achter mij zo, veel mensen aan het lopen. We zijn in de stad van Rotterdam. Veel lekkere mannetjes en lekkere wijfjes. Allemaal lekker. Lekker. Lekker hè? Oké. Nou, doei. Tot de volgende.